Veel plezier voor zometeen natuurlijk. En u gaat het allemaal live zien hier op Schiet TV. Welkom bij deze sportverkiezing 2018 in Schiedam. Hartelijk welkom allemaal. Hartelijk welkom bij deze sportverkiezing 2018 op Sportpark Willem-Alexander. Mijn naam is Etienne Verhoef, ik mag de avond begeleiden. En ik zie dat we zelfs live op televisie zijn nu, dus hallo Schiedam ook allemaal als u meekijkt. Vanavond prijzen in 4 categorieën, dat bent u van ons gewend. Er zit nog een korte pauze in straks, waarin ook nog voldoende gaat gebeuren. Maar nog even terug op Ballet en Dansstudio Schiedam. Roy, kom nog even bij als je wil, want het is... jouw dans- en balletstudio. Je zit in Schiedam. En jullie groeien hard volgens mij, hè? Ja, we groeien hartstikke hard. We hebben nu 1600 leerlingen inmiddels. En we zitten inderdaad hier in het sportpark en ook in het Wennekerpand gevestigd. En dat gaat hartstikke goed. We blijven ontwikkelen, we blijven groeien. We introduceren steeds weer nieuwe stijlen. En we zijn nu ook al het tweede jaar bezig met de dansmavo Schiedam. Wat is dat? Nou, dat is een professionele dansopleiding voor MAVO kaderleerlingen in samenwerking met Schavenland XL. En daar hebben we nu al 3 klassen van en dat gaat echt super goed. Die krijgen 14 uur dans in de week om ook echt toe te werken naar een professionele danscarrière. En als er nu nog mensen zijn hier die in de zaal staan, ik zie een paar mensen denken ik wil ook wel dansen, kan dat? Ja,
tuurlijk kan dat. Wij zijn beneden gevestigd als je hier binnenkomt. En de leeftijdscategorie bij ons is 2,5 en onze oudste lid is 85 jaar. Dus iedereen kan eigenlijk bij ons terecht om te dansen. Straks zien we nog meer van jullie, hè? Klopt. We gaan in de pauze gaan we ook een demonstratie van ons hip-hop team geven. Straks meer. Dankjewel voor nu. Rowena. Bij een feestje als een sportverkiezing hoort natuurlijk ook een wethouder van sport aanwezig te zijn. Dat kan niet anders. Nou is het volgens mij zijn eerste sportverkiezing in Schiedam die hij mee gaat maken. Dus het is een soort debutantenbal. Dus geef hem ook een warm applaus voor Jiet Minjas als de wethouder van sport hier in Schiedam. Hoe bevalt het tot nu toe het openingsbal? Ja, het is helemaal geweldig. Als je de sfeer alleen al proeft, dan denk ik dat we hier een latertje van gaan maken. Wat heeft u met sport? Want u komt uit de bouwwereld, hè? Ja, dat klopt. Ik vind persoonlijk sport heel belangrijk, omdat sport is natuurlijk gewoon gezond voor je. Maar naast dat het gezond is, is het gewoon goed voor je als je ermee omgaat. Omdat het levert je sociale contacten op. En sport en bewegen in Schiedam kan natuurlijk uitgebreid doordat we op de vele verenigingen die we hebben in deze stad. Okay, maar ik wilde eigenlijk de sport doopcel even hebben. Wat heeft u gedaan aan sporten? Nou, ik ben een vervent cricketer. En daarnaast sta ik regelmatig langs de zijlijn hier in Schiedam. En ik heb je al verteld over mijn roots. Maar wat ik vooral heel erg leuk vind is voetbal volgen. Voetbal volgen? Ja, Feyenoord natuurlijk. Ja, nee, daar wilde ik even naartoe. Want volgens mij heeft u ook nog een beetje aan de basis gestaan van de plannen rond Feyenoord City. Maar u dacht ik ben op tijd weg voordat dat werkelijkheid wordt, of niet? Nou, als ik ervoor kon kiezen was ik daar graag gebleven. Ik heb in mijn vorige werk inderdaad gewerkt aan het nieuwe stadion voor Feyenoord City. Maar inmiddels heb ik begrepen dat die plannen dus opgepakt zijn door mijn voormalige collega's. En die gaan er echt een gaaf stadion van maken. Als het doorgaat, hè? Ik weet zeker dat het doorgaat. Maar u zit hier toch veel beter in Schiedam zo? Tuurlijk zit ik hier veel beter. Nou was u, ik heb een beetje de doopcel gelicht, u was ook talent in de vastgoedwereld. Als je talent bent, wat betekent dat eigenlijk? Geen idee, dat zeggen meestal anderen over je. Maar wat ik vandaag wel weet, is vandaag gaan we het hebben over de sporttalent in Schiedam. En als je in Schiedam sporttalent bent, dan betekent je echt wel wat. Dan stel je echt wat voor. En wat je vooral voor mij voorstelt, is dat je een voorbeeld bent voor de rest, voor je competitors, in hetzelfde vakgebied waarin je opereert. En in Schiedam hebben we het over sport. Als we hier nou over 4 jaar weer staan, wat hoopt u dan dat u gerealiseerd heeft op sportief gebied in Schiedam? Dan hoop ik dat we ontzettend veel Schiedammers die vandaag de dag nog thuis zitten en nog niet meedoen aan sporten, dat die meedoen. En we hebben ontzettend veel verenigingen, wat ik in het begin al zei, die staan te popelen op nog meer enthousiaste leden. En ik hoop dat we die Schiedammers hebben gemotiveerd. En als gemeente doen we daar onze uiterste best voor. Dat die ook lid zijn geworden van een sportvereniging. En ook daadwerkelijk sporten en bewegen. Dat is wel de grootste uitdaging geloof ik in Nederland. Hè? Om al die mensen in beweging te krijgen en vooral te houden. Ja, zeker. En in Schiedam extra. Want ontzettend veel mensen in Schiedam die lijden bijvoorbeeld aan overgewicht. En wat ik al zei, sporten is niet alleen gezond, maar het is ook heel erg leuk. En ik roep daarom iedereen op. En ook iedereen die hier vanavond is. Ken je mensen in je omgeving die nog niet lid zijn van een sportvereniging, daag ze uit, nodig ze uit om mee te doen. Want echt waar, als je eenmaal lid bent van een vereniging, weet ik zeker dat je niet meer wil stoppen en ook enthousiast mee gaat doen. Hoe bent u voorbereid op uw rol van vanavond? Want dit is niet het enige wat u doet, hè? Nee, ik ben wethouder van een hoop andere dingen, maar dit is wel een van de leukste onderdelen in mijn portefeuille. Omdat je hier heel erg met enthousiaste mensen bezig bent en ontzettend veel vrijwilligers. Daar heb ik heel veel waardering voor. De collega's en de vrijwilligers die dit vanavond ook hebben voorbereid. Daar heb ik vanaf de zijlijn aan meegekeken. Maar wat ik vooral leuk vind is om te zien hoe mensen gaan reageren op hun nominatie enerzijds. We hebben fantastische filmpjes, maar daar kom je later op terug. Maar vooral op de winnaars die we vanavond gaan uitkiezen. Maar daar heeft ook nog een rol in, want u bent een soort van de uitreiker van de prijzen, hè? Ja. Bloemen, bekers, etc. Ik kijk er naar uit, ik heb het nog niet eerder gedaan, dus het is spannend ook voor mij. Dat zou ook zeker gespannen zijn. We hebben een mooie plek voor u aan de zijkant. U mag ook daar blijven staan. Want de eerste prijs gaat u niet uitreiken. Gaat iemand anders uitreiken. Ook een groot Schiedams sporter. Ja, absoluut. En diegene als die op het podium staat, dan stelt hij veel meer voor dan ik, kan ik je vertellen. Vast een applaus. We zien nog de hele avond terug. De wethouder van sport. En het was al een klein bruggetje naar een van de misschien wel grootste sportvrouwen die Schiedam in al die jaren heeft voortgebracht. Dit jaar Europees kampioen geworden, tweede van de wereld. Onlangs nog Nederlands kampioen geworden. Geef haar een hartelijk applaus. Noeska Fontijn. En Noeska dacht, die rode loper ligt er niet voor niets. Ik pak hem. Van harte welkom in je eigen stad. Dankjewel. Wat een mooi jaar heb jij gehad.
Ja, een prima jaar wel met EK goud en WK zilver. En ja, mijn eigenlijke doel was wel om wereldkampioen te worden. Dus in die zin was het niet helemaal perfect. Maar een prima jaar om door te bouwen naar dit pre-Olympisch jaar eigenlijk. Ja, want het is zo'n tussenjaar, is het een beetje, toch? Ja, maar ja, desondanks is dus wel groot met een EK en een WK. En dit jaar wordt het eigenlijk European Games en in oktober waarschijnlijk de kwalificatie voor de Spelen al. Dus toch ook weer piekmomenten. Dat begint al vrij vroeg dan, die kwalificatie voor de Olympische Spelen. Ja, gelukkig wel, want in 2016 was het eigenlijk net kort ervoor. Dat je dus net kan kwalificeren en dan moet je al bijna. En hoe lekker zou het zijn als het nu in oktober al zou lukken. Dan heb je natuurlijk een hele lange aanloop. Ja. Nou zag ik het lijstje met genomineerden voor sporten van het jaar. En daar wil ik niemand tekort doen. Nee. Maar toen dacht ik, als je nou Europees kampioen en tweede van de wereld bent. Waarom sta je niet op het lijstje? Omdat ik eigenlijk zelf heb aangegeven dat ik het mooi zou vinden om anderen een kans te geven om deze prijs ook te winnen. En ik heb hem al een aantal keer mogen winnen. En ja, vooral de eerste keer is natuurlijk heel speciaal. En het is gewoon een mooie erkenning op je harde werken. En dat gun ik nu gewoon iemand anders. Hoe bijzonder is het voor jou als topsporter, je bent topsporter met boksen, om dit soort prijzen, dit soort momenten van erkenning te hebben en te krijgen? Ja, mooi. Want anders blijft het eigenlijk vooral binnen het bokswereldje bij ons. Natuurlijk, boksen is een kleine sport. En er zullen andere sporters hier zijn die ook merken eigenlijk dat die sport ja, best wel klein is. Dus het komt niet altijd groot in de media. En dat hoeft ook niet altijd. Alleen ja, eens per jaar worden gewoon de kampioenen eruit gepikt. En dat is wel heel leuk als je dan toch een keer buiten je eigen bond erkend wordt. Weet je nog de eerste keer dat je zo'n erkenning kreeg? Hoe oud je toen was? Nou, ik ben pas op mijn 19e begonnen met boksen. Dus ja, ik denk ongeveer 19, 20 jaar. Dus de fase talent heb jij gelijk overgeslagen? Ja, eigenlijk wel. Was je daarvoor een talent in een andere sport? Ja, ik heb taekwondo gedaan. En daar is wel een beetje die fighting spirit gekomen. En dat ging ook goed. En waardoor je dus heel makkelijk doorstroomt naar een andere sport. Maar je was beter in boksen uiteindelijk dan in taekwondo? Ja, we zullen nooit weten hoe het geweest zou zijn als ik daar ook in door was gegaan. Maar ja, dit lag me in ieder geval zeker weten. Superleuk dat je er bent. Je gaat namelijk de eerste prijs uitreiken, die van het sporttalent. Hoe belangrijk vind jij jeugd? Kijk je ook veel naar jeugd met boksen? Ja, natuurlijk. Ja, ook omdat we zelf toppers in huis hebben. Dus ja, dan volg je dat natuurlijk. Maar ja, het is prachtig. Het begint natuurlijk bij zo'n talent op jonge leeftijd. En dat zijn ja, de kinderen die uiteindelijk de kampioenen van de toekomst worden. En heb jij al je opvolgster gezien of niet? Ik weet niet wie het is. Want... Nee, maar heb jij je opvolgster zeg maar, van vroeger in het boksen al gezien? Nou ja, bij meestal sport hebben we een aantal talenten, waaronder Juna die hier vanavond is. En ja, zij is gewoon supergoed bezig. Dus ja, je moet natuurlijk al die stadia door, van jeugd naar elite. En daar zitten een heleboel stappen tussen. Dus ja, daar is ze gewoon volop mee bezig nu. En we zullen zien ja, hoe hoog ze het gaat schoppen. Zullen we gaan kijken naar de genomineerden? Gaan we aan de kant. De genomineerden in de categorie talent van het jaar. Als je kijkt naar de sport, ben ik een fanatiek persoon en ook een pittig persoon op de baan. Na een tijdje zagen mijn ouders wel dat ik talent had. Van daaruit ben ik doorgegaan bij tennisacademie in Rotterdam. Mijn dromen zijn om zo hoog mogelijk op de wereldranglijst te komen. Dat ik mee kan doen aan de Grand Slams, specifiek de US Open. Want het lijkt me heel erg vet om in Amerika te spelen. Het mooiste moment uit mijn sportcarrière is geweest dat ik vorig jaar internationale toernooien heb gewonnen en ik heb 8 titels op mijn naam staan. Ik vind het leuk om die erkenning te krijgen, ik train er hard voor, dus ik vind het leuk dat ik ben genomineerd. Ik ben Noah Chanel Liaofong, ik ben 18 jaar en ik woon in Schiedam. Mijn gemiddelde dag begint op school. Dat vind ik eigenlijk niet zo heel leuk. Maar de dingen die ik daar leer, zoals dingen over spieren en botten, vind ik wel belangrijk. Omdat je dat ook bij voetbal terug laat komen. We trainen meestal 2 uur lang en we doen wat krachttraining en veldtraining. Veel dingen we trainen als snelheid en je behendigheid en je technieken natuurlijk. Als voetballer ben ik best snel. Ik kan makkelijk mijn tegenstander voorbij, waardoor ik daarna ook mijn lichaam kan gebruiken. En in mijn actie kan ik nog versnellen, waardoor ik sneller bij de bal ben dan mijn tegenstander.
mijn drijfveer is natuurlijk, zoals het Nederlands elftal, dat je dat ziet op tv. Daar wil je natuurlijk ook belanden. Lieke Martens, Lynette Berenstein. Die personen wil je natuurlijk achterna gaan. En dat is wel echt een droom om in het buitenland te spelen voor mij. Ja, ik vind het echt super dat ik genomineerd ben. Ik had het in eerste instantie niet verwacht. Ik hoop dat ik het win en als ik het niet win, heb ik er toch wat aan me overgehouden. Ik ben Chesty Grant, ik ben 17 jaar en nu voetbal ik bij ADO Den Haag in het eerste. Ik zou mezelf omschrijven als gedisciplineerd, serieus en ik wil mezelf constant verbeteren. Echte hoogtepunt, dat was in juni, het NK. Ik ben Nederlands kampioen geworden nadat ik een wedstrijd heb gedaan tegen een meisje uit Ierland. Haar hadden ze voor mij laten overvliegen, omdat ik binnen Nederland eigenlijk geen tegenstanders heb. Na de tweede ronde heeft de scheidsrechter de wedstrijd gestopt, omdat ik 3 keer 8 tellen gaf. En toen was het klaar. Een droom die ik heb zijn de Olympische Spelen. Het is natuurlijk een lange termijn doel. Op de kortere termijn zou ik zeggen, ik wil graag een medaille op het EK. Ik ben Gina Prinsen, ik ben 17 jaar oud en ik woon sinds kort in Schiedam. Ja, dat zijn de 3 genomineerden voor Talent van het Jaar. En dan is de vraag natuurlijk wie wordt er talent van het jaar 2018. Jij hebt de gouden envelop bij je. Dit is dat moment, hè? Jij mag het bekendmaken. Yes, ik ga hem erbij pakken. Mag ik een avondapplaus voor Chesty Grant. Over de rode loper. En ik denk dat Chesty zelf er niet is. Dus haar moeder mag naar voren komen, neem ik aan. Hallo, gefeliciteerd. De moeder neem ik aan. U mag de prijs even in ontvangst nemen natuurlijk. Waar is uw dochter? Chesty is op het moment een wedstrijd aan het spelen tegen PSV Vrouwen. Hoeveel staat het? Staat nog 0-0. Ze hebben een mooie kans gehad, maar gemist. U zit mee te kijken op de livestream? Via Twitter. Via Twitter wordt het op de hoogte gehouden. Hoe belangrijk is voetbal voor haar? Heel belangrijk. Staat ermee op, ze gaat ermee slapen. Zoals ze in het filmpje aangaf, school vindt ze wat minder. Maar goed, mama staat erachter en die zegt van kom op, school is ook belangrijk. Dus mama is voor de school en zij is voor het voetbal? Klopt. Maar waar gaat het naartoe? Waar gaat het naartoe? Wat zeggen de trainers? Ja, voorlopig is het nu gewoon nog lekker bij ADO dat ding doen. En waar het naartoe gaat, ja, we weten het nog niet. Maar dat WK zit stiekem in de achterhoofd of niet? Dat komt eraan toch voor vrouwen? Ja, maar goed, daar is ze nog niet. Ze speelt nu bij Oranje onder de 19. Ze zit in de volgende ronde, zeg maar, om te kwalificeren voor het EK. Die zit er wel in. Dus dat is in juli gaat ze het EK onder de 19 spelen. En ondertussen voetballen bij ADO. Hoe doet ADO het eigenlijk? Ik volg dat eigenlijk wat minder, moet ik eerlijk zeggen. Ze staan 4e en ze gaan zeg maar, nu opnieuw starten voor de kampioenspool. Zeg maar. Alle punten worden door de helft gedaan. En dan gaan ze kijken wie de kampioen gaat worden. Wat bij de mannen niet lukt, lukt bij de vrouwen wel om een kampioenspool te hebben. Ja, klopt. Soms kan de KNVB wel dingen regelen. Zullen we nog heel even kijken, want we hebben ook nog een speciale boodschap. Ja, die is misschien dan niet zozeer voor u, maar of u hem door wil geven aan uw dochter. Die hebben we op video vastgelegd. Hey Jess, gefeliciteerd met je titel Talent van het Jaar. Wat super gaaf voor je dat je op deze manier beloond wordt voor je harde werken. Bij de meiden onder 16 kwam je binnen en maakte je ontzettend goede indruk met je snelheid. Bij de onder 19 op dit moment ben je nog steeds onhoudbaar. We hopen nog heel erg lang en veel van je te mogen genieten. En we zien elkaar hopelijk snel in het zonnige La Manga. Toi toi. Maar en dat, even voor duidelijkheid, wie is dit? Dit is de bronscoach Jessica Toorny van vrouwen onder de 19. Speciale boodschap, geeft u hem door aan haar. Ik zou zeggen, klap nog 1 keer. Ja, ze is er niet bij. En als ze dan tussendoor nog scoort, laat het even weten. Hè? Heel goed. Chesty Grant, talent van het jaar. Bloemen erbij. Dank dat hij was. En Noeska, ook dank. Heel goed gedaan voor de eerste keer zo die prijzen te reiken. Zo, hè? Ik ben begonnen met volleyballen als een slungel van 11. En op mijn 15e begon het wat serieuzer te worden met mijn eerste wedstrijden in Jeugd Oranje. Mijn drijfveren in de sport zijn vooral de wil om te winnen en het plezier wat ik uit het spelletje haal. Mijn mooiste prestatie is toch wel het behalen van overwinningen op 2 verschillende WK's, op het strand en in de zaal. Want dit is nog maar gelukt door 5 spelers ooit in Nederland. Mijn zwaarste momenten waren toch wel het afscheuren van mijn enkelband eind 2017 en het breken van mijn vinger in 2015. Het absolute hoogtepunt van het jaar was het WK, waar we onder andere winnen van de Olympisch kampioen Brazilië en topland Frankrijk. Door dat WK speel ik nu echt bij een wereldclub.
Ik vind het een eer om mogelijk sporter van het jaar te worden in Schiedam. En ik heb dit jaar vooral te danken aan mijn WK. Een kans die ik heel graag nog zou willen pakken is om een keer te kwalificeren voor de Olympische Spelen. En dan is de droom natuurlijk wel om goud te pakken, want dromen doe je niet klein. Ik ben Wessel Kemink, 25 jaar, kom uit Schiedam. En ik speel nu voor Modena Volley in Italië. Ik ben betrouwbaar. Ik weet wat ik wil, ben een beetje eigenwijs en ik wil altijd winnen. Ik kan niet zo goed tegen mijn verlies, dus ook met familiespelletjes wil ik altijd winnen. Mijn drijfveer om dit te doen is omdat ik handbal gewoon een superleuke sport vind. En ik heb van mijn hobby mijn beroep gemaakt. Ik denk dat dat het belangrijkste is. En ik vind het gewoon superleuk om zo met het Nederlands team weer toernooien te spelen. En daar kijk je wel echt naar uit. Dus dat zijn wel echt drijfveer om daarvoor te trainen en alles op te geven. Het mooiste moment uit mijn carrière is tegen Brazilië in Rio. Een heel stadion vol met Brazilianen stilspeelden. En dat we van Brazilië wonnen en doorgingen naar de halve finale, de Olympische Spelen. Ik denk dat ik genomineerd ben omdat we het met het Nederlands team hartstikke goed doen de laatste tijd. We hebben op het afgelopen WK brons gehaald en dit EK hebben we ook weer brons gehaald. En daarbij ben ik met mijn team Deens kampioen geworden. Ik ben Kelly Dilver, ik ben 24 jaar. Ik kom uit Schiedam en ik ben handbalster. Ik zou mezelf omschrijven als een relaxte jongen. Ik hou van familie. Tijdens het voetbal ben ik best wel anders. Ik hou van real. Ik hou van hard spelen. En op het veld ben ik agressiever dan in het echte leven. Ik denk dat ik genomineerd ben omdat ik als jonge jongen best wel wat bereikt heb. Ik heb mijn debuut mogen maken natuurlijk in de Eredivisie. Het geeft een erkenning aan. Het geeft aan dat je goed bezig bent. Dat geeft me alleen maar een boost meer. Mijn dromen zijn om het uiterste uit mijn carrière natuurlijk te halen. WK, EK, de Champions League mogen winnen. Ik zorg dat ik die kansen pak en ik zorg dat niemand mij daarin kan stoppen. Mijn naam is Derek Duarte, ik ben 19 jaar, ik woon in Schiedam, ik speel bij Sparta Rotterdam en bij Jong Oranje. Drie genomineerden, een volleyballer, een handbalster en een voetballer. En de vraag is natuurlijk, wie gaat deze categorie sporten van het jaar in de sportverkiezing 2018 winnen? Kelly Dilver! Ja! En ik denk dat ouders wel wel familie naar voren moet komen daarvoor, want de rode loper uitgelegd. Kijk, er komt de prijs ook aan. Ja. Van harte gefeliciteerd. Ja, daar zijn we weer. De prijs hoort erbij, de bloemen horen erbij. Ja, een beetje denk ik hetzelfde als vorig jaar. Hè? Ze zit natuurlijk waarschijnlijk in... Nou, ze zit in Montenegro handballen. Oh, Montenegro. Ja, ze gaat morgen vertrekken. Ze spelen Champions League voorronde. Dus ze moeten bij de eerste vier eindigen. En dan kunnen ze eventueel Champions League ronde verder komen. En hopelijk winnen, dat zal nog te lastig zijn. Want ik denk... Ze spelen denk ik de volgende ronde tegen de kampioen van vorig jaar. Tegen Gior. Waar Nieke Groot speelt. Lieve Kel, van harte gefeliciteerd met de verkiezing Sporter van het jaar. 2018 is natuurlijk een topjaar geweest met het kampioenschap in Denemarken met Kopenhagen. De Supercup met Kopenhagen. En in december ook nog brons op het EK met het Nederlands handbalteam. Als kers op de taart ook nog eens verkozen in het All-Star-team. Als beste verdedigster van het toernooi. Echt super, super, super knap. Je doet het ook nog eens allemaal ver van huis. Wat ik... nog knapper vindt. Dus van harte gefeliciteerd en ik ben super trots op je. Nou, die boodschap is wel. Ze is aan de lijn. Kel, ik kom maar tot het punt. Je bent sporter van het jaar. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Mooi. Van harte gefeliciteerd. Hoe is het daar? Goed. Ik ben allemaal aan het kijken, dus. Oké. Okay. Nou, hier wachten we op jou, dus gefeliciteerd in ieder geval, geniet ervan. En geniet ook met je prijs vanuit Schiedam. Dankjewel. Hoi. En Kelly, luister nog heel even, hier klinkt een hele volle zaal Schiedammers die voor jou applaudisseren. Nou,
Toch nog gelukt. De beste vriendin Inger, hè? Dat is de beste vriendin, hè? Mooi. Ik ben zelf freestyle basketballer, dus ik combineer basketbal met dans, capoeira en een klein beetje breakdance. Bij basketbal heb ik meestal het idee 2,8 meter. Ja, meestal wel, maar... Is die nodig bij jou? Die heb ik helaas niet. Die heb je die. Bij freestyle basketbal is dat niet nodig? Nee. Nee, want dan ben je nou juist een nadeel. Hoe kleiner, hoe beter. Hoe kleiner, hoe beter. Een soort point guard, maar dan... Ja, juist. Ja. En wat kunnen we buiten verwachten? Kan je wat een klein tipje van de sluier weggeven? Ja, het is een show gemixt met breakdancers, freerunners, trickers en ik als freestyle basketballer. Maar je hebt een bal bij, hè? Kan je, het klinkt zo oneerbiedig om te zeggen, kan je een trucje doen, maar wat kan je wat voordoen? Ja. Maar wacht tot het helemaal stil is. Wacht even tot het stil is. Wat hebben we nodig? Een pen. Een pen. Wethouder, u heeft vast een pen. U moet alleen maar contracten tekenen natuurlijk en alle afspraken bezegelen. Een pen, kijk eens aan. We hebben een pen bij deze. Wat gaan we dan doen? Nou, hij houdt de pen vast, stevig. Ik ga de bal draaien. Ja. En ik ga hem opzetten. Hij gaat de bal draaien en gaat hem op de pen zetten. Kijk. En hij moet blijven staan tot die bal eraf valt. Dat duurt wel even, hè? Kijk eens aan. Nou, heel goed. Het is het begin, want er gaat veel meer buiten gebeuren, hè? Jazeker. Zullen we met z'n allen naar buiten gaan? Ik zou zeggen, dames en heren, als u jas aan heeft, doe hem aan. Het is de moeite waard om naar buiten te gaan. U kunt ook voor de ramen gaan staan, maar buiten ziet u er veel meer van. En kijk mee met wat er buiten allemaal gaat gebeuren. Dat was de Urban Show, dames en heren, buiten. Het is tijd om verder te gaan met het programma. Straks gaan we nog twee prijzen weggeven. Maar één ding is vanavond denk ik al duidelijk. Dat Schiedam een echte stad van sport is. Tijd voor de tweede show van Ballet en Dansstudio Schiedam, dames en heren. Maakt u ruimte weer bij de Rode Loper. Geef ze hartelijk applaus, want ze komen weer van achteruit voor het tweede optreden van de Ballet en Dansstudio Schiedam. Ja.
do it for the turn up. Crib alone, cause I keep one in my car and I got two at home. They different kinds, but they do the same thing. Double A's, double barrel, bang, bang. Yes, sir. I'm out here facing dragons, I ain't out my mind. Bang, bang. They coming from a soul, so it's bad that time. Bang, bang. Them lies, they trying to kill me if you don't believe me. Ugh. I don't care, I can't take it easy. Yeah. I'm flipping a page, I'm trigger happy, you're clipping the gauge. Truth is in every phrase. He cut me deep, I'm diving in, diving in. Yeah. When I ride, I get to hit. I'm alive again. That's right. When I ride, I get to hit. You know we get it. I'm alive again. Uh-huh. Manolo, man. I'm loco, I keep my shooter close up. You know it's fully automatic. Shoot you straight, man, that trickle, do you think it got it? I got enemies, I can't see them all, but they lurking. I flip that page on them, my trigger fingers stay working. I got plenty ammo, got old and new, they both testify. My lord, and anybody playing with you, gon' mess around or come testify. And I ain't gotta say no more. Ballet en Dansstudio Schiedam geeft een hartelijk applaus. Dankjewel, dames. De gemeente wil graag dan een verhaal onder de aandacht brengen van iemand die iets bijzonders doet in de stad. En dat verhaal kunnen we natuurlijk het beste vertellen aan de hand van een video. Ik denk dat ik wel een positief persoon ben, sowieso. Een doorzetter. Mijn voornamelijkste drijfveer is denk ik toch het bezig zijn. Ik heb tennis en badminton altijd al leuk gevonden. Dat heb ik ook veel gedaan en lang. Maar dat was op een jongere leeftijd, waar dat allemaal wat makkelijker ging. Maar met name je ouder wordt, worden zeker ook mijn concurrenten dan steeds langer. Met langere benen, langere armen. Dus toen heb ik tegen mezelf gezegd, nou, dat is niet anders. Dat moet ik maar nemen zoals het is. Ik ben er natuurlijk al heel lang aan gewend. Dus ik merk zelf nu al geen problemen meer. Vroeger liep je toch wel tegen dingen aan, zeker op de basisschool of op de middelbare school, dat je toch dingen moet aanpassen. Dus mijn fiets, maar daar zit ik totaal niet mee. Ik heb die dingen allemaal al meegemaakt. Ik weet waar ik aan toe ben en ja, het interesseert me niet zoveel wat andere mensen daarover vinden of denken. Dat, ik leef gewoon hoe ik ben. Ik ben mijn sportcarrière begonnen in 2013. Dit was op een kleine mensen sportdag, om het zo maar te noemen. Hier is uitgekomen dat ik atletiek wel goed kan. Mijn hoogtepunten van 2018 zijn toch wel de prestaties die ik beleefd heb natuurlijk. En dat is met name het EK in Berlijn. Hier heb ik bij het speerwerpen een zilveren medaille gewonnen. En dit was ook gelijk een Europees record. Bij koogstoten heb ik een bronzen medaille gewonnen. En
allebei de afstanden van zijn PR. Mijn dromen die ik nog heb, is sowieso natuurlijk Tokio halen. Dat is, het is waanzinnig als dat uitkomt. Dat is echt mijn eerste volgende droom. Daarna, wat er daarna gaat gebeuren, dat is allemaal nog onduidelijk. En voor mij als droom is het eerst Tokio en daarna zien we het wel. Geef hem een hartelijk applaus. We begroeten met een hartelijk Take Zonneveld. Over de rode loper. Gefeliciteerd. Ik ga hem gewoon eventjes zo zitten. Hé, hey, dat is makkelijker toch? Vertellen, de Paralympische Spelen is de droom? Ja, uiteindelijk wel natuurlijk. Eigenlijk is in november eerst nog de WK in Dubai. Dat is natuurlijk wel de eerste stap die daarvoor komt. Maar uiteindelijk is natuurlijk de allergrootste droom de Paralympische Spelen. Vertel eens, wat doe je ervoor? Wat laat je ervoor misschien wel? Op dit moment fulltime trainen op het topsportcentrum Papendal in Arnhem. En dat is eigenlijk, je geeft er gewoon alles voor wat je te bieden hebt. Dus eigenlijk heel je leven staat in sport. Maar had jij vroeger ook al die droom om topsporter te zijn? Ik denk dat ik dat toen nog niet echt zo besefte, denk ik, om de beste te zijn. Ik wist natuurlijk nog niet echt dat er verschillende categorieën waren in de Paralympische sport. Naarmate ik ouder werd, kwam dat steeds meer naar boven en wist ik ook dat er gewoon sporten waren waar ik tegen mijn eigen lengtegenoten kon concurreren. En dat is nu gebleken en dat gaat goed. En wat doet dat dan? Als je dan weet dat je in ieder geval kan sporten op een hoog niveau tegen mensen eigen lengte. Wat doet dat met je? Ja, een goed gevoel geven, denk ik. Toch gewoon wat de valide atleten ook krijgen als ze op een dusdanig niveau zijn dat ze bij de top horen. Dat komt bij mij nu ook naar boven. Ik zag dat je wel een lekkere draaidag had, hè, in de regen. Ja, zeker. Dat was lekker getimed, maar ja, niks aan te doen. Hoe ziet jouw schema eruit? WK is de eerste. Wat moet je daarvoor doen? Ben je al geplaatst? Nee, zeker nog niet. Daar moet je een limiet voor halen. Dat is in principe zesde van de wereld staan. En dat komt nu uit op 9 meter 30 bij het kogelstoten. En bij het speerwerpen 38 meter 45. En hoe ver zit je daarvan af voor ons begrip? Bij het kogelstoten is mijn PR nu 8,64. En bij het speerwerpen 34,71. Dus er moet nog iets bij, zeg maar. Een metertje en een paar meter, zeg maar. Ja, dat zeker. Maar we zijn hard aan het werk en dit is mijn eerste jaar dat ik op Papendal train. Dus ik heb er wel vertrouwen in. Merk je verschil als je op Papendal traint, dat het makkelijker harder gaat? Ja, zeker. Want ik train natuurlijk eerst alleen 's avonds. En ik had daarvoor nog gewoon mijn schoolperiode en dat is nu allemaal, valt allemaal weg. Het is nu alleen maar een teken van sport. Dus ja. Tof. De wethouder staat klaar om jou deze bijzondere prijs te geven. Het is de bijzondere prestatie, de waardecheck, een verwendpakket in Schiedam. De waarde van €250. Je krijgt ook nog een bos bloemen bij je. En een foto natuurlijk. En geef me een hartelijk applaus natuurlijk. Duim erbij. Wethouder, wat vindt u van dit soort verhalen van topsporters die toch op deze manier heel goede prestaties kunnen leveren? Ja, ik vind, wat ik eerder ook al zei vanavond, ik vind het belangrijk dat we sport en bewegen toegankelijk maken voor iedereen. En Taak is echt een mooi voorbeeld daarvan. Je ziet, ook als je een beperking hebt, dan moet sporten en bewegen mogelijk zijn. En Schiedam was het begin voor Taken. En Taken nu als professionele Schiedammer, die nu in Arnhem op Papendal kan trainen, dat gun ik iedereen. Dus iedereen, ook als je een beperking hebt, moet je in Schiedam terecht kunnen om goed te kunnen sporten. Taken, dankjewel. Heel veel succes op weg naar het WK. En geef hem nog één keer applaus en dan zien we je volgend jaar terug als sportman van het jaar, toch? Nee, maar goed plan. Take Zonneveld. Binnen het team leeft het eigenlijk enorm dat we bezig zijn met een hele goede route voor SVV. Om zo snel mogelijk zo hoog mogelijk te gaan voetballen.
Dat is denk ik wat ons een enorme boost geeft als, ja, als voetballer. Het mooiste moment van SCV ooit is natuurlijk het landskampioenschap. Dat is behaald in de Kuip tegen Heerenveen. Het drugsbezochte sportevenement van Nederland. Dat is nooit meer geëvenaard. En we hopen dat we SCV weer hoog op de kaart kunnen zetten, zodat het weer een roemruchte club wordt in deze omstreken. Nou, we zijn genomineerd omdat we nu voor de tweede keer ongeslagen kampioen zijn geworden. 56 of 57 wedstrijden achter elkaar, ja, dat gebeurt niet vaak in je leven, zeg maar, dat je zo'n lange periode ongeslagen blijft. SVV Zondag 1, we zijn een echt vriendenteam en we zijn echt de winnaars. Ons team bestaat uit verschillende eigenschappen. We vechten voor elkaar. Binnen en buiten het veld zijn we één. Het belangrijkste is ook cohesie binnen het team. Dat maakt ook ons strijd in ons team, dat wij zo goed zijn. Omdat wij als ouderen toch de jonkies goed kunnen triggeren om ook mee te gaan in het spel dat wij hebben geleerd vroeger. Onze drijfveer in het team is, wij vechten als leeuwen, genaamd, wat 3 jaar is uitgesproken, de pack. Hoe leeuwen kunnen jagen op een prooi, zodat wij dat ook kunnen doen in wedstrijden. En dat motiveert ons ook om een wedstrijd in te gaan. De eerste helft afsluiten als tiende en dan bij elkaar aankijken, moet het wel zo? En toen hebben we heel de tweede helft van de competitie zijn we ongeslagen gebleven en hebben we gewoon het kampioenschap binnengehaald. Wij zijn HC Schiedam Heren 1. 5 snelle en behendige spitsen, 3 middenvelders, sterke verdedigers en een hele goede keeper uiteindelijk. Wij zijn een vriendenteam met een hoge werkethiek en een goede dosis doorzettingsvermogen. Maar die op de juiste momenten ook de ontspanning weten te vinden, maar wel iedere wedstrijd willen winnen. Vorig jaar waren we eigenlijk afgeschreven door iedereen dat we eigenlijk niet meer op niveau zouden kunnen meedoen. Dit jaar hebben we het tegenovergestelde eigenlijk laten zien. En dat was onze grootste drijfveer afgelopen seizoen, te laten zien dat we echt goed kunnen opballen. De vorming van het team bestaat uit jongens die een jeugdopleiding bij de club hebben genoten. Daarnaast zijn er ook jongens die van buiten de club komen. Maar die hebben eigenlijk echt de Schiedammers gemaakt door ze direct in het team op te nemen. Wij zijn genomineerd omdat we afgelopen jaar kampioen zijn geworden in het hoogste niveau breedsport. Daarnaast zijn we voor de 3e keer genomineerd. 2 keer omdat we 2e zijn geworden en nu hebben we een keer het kampioenschap gewonnen. Dus vinden we het ook tijd dat we de ultieme prijs in ontvangst nemen. Wij zijn Schiedam Honkbal Heren 1. Een vriendenteam, maar wel die op een hoog niveau honkballen. Ja, dat zijn 3 vriendenteams die strijden op die titel Sportploeg van het jaar. Ik stel voor dat we de rode loper een beetje vrijmaken. Want je weet nooit, zeg maar, hoe lang de zegentocht natuurlijk gaat duren hier naartoe, naar het podium. Bent u er klaar voor om dit moment bekend te maken of moeten we gewoon nog even wachten? Even wachten, zou ik zeggen. Gewoon nog even de bar opengooien, wat drinken. Ja, ik weet niet of deze teams zelf kunnen wachten, want ik wel gezegd wil hebben dat hier 3 fantastische teams zijn. Er staan. En ik gun het ze allemaal. Maar dan kan er maar 1 de winnaar zijn. Zoals Henny Huisman nooit zei. Zoals Henny Huisman nooit zei. En die winnaar van vanavond is SVV. Ze hebben hem binnen na 3 nominaties. En kom naar voren, mannen, met het hele team, zou ik zeggen. Van harte gefeliciteerd. Geef ze nog 1 keer een applaus. De winnaar, Sportploeg van het jaar, SVV. Nou, ik hoorde, kom er even bij, want ik hoorde net al de zucht, hè. Het derde, de Wilhelmus komt straks, jongens, dat mag ik straks zingen. 3e keer genomineerd, eindelijk is hij binnen. Deze is lastiger binnen te halen dan een kampioenschap in het amateurvoetbal, hè? Ja, nou ja, laat ik zo zeggen dat we natuurlijk al een tijdje, zeg maar, goed bezig zijn. Dan is dit gewoon heel hartstikke mooi. Dit is denk ik een mooie bevestiging voor SVV ook. Ja. Hoe is het met die ongeslagen reeks? Duurt hij nog steeds voort of is die inmiddels al doorbroken? Nee, helaas is die doorbroken, maar dat komt omdat je natuurlijk nu op een hoger niveau speelt. Maar laat ik zo zeggen, we zijn nu ook gewoon goed bezig. Ik hoop dat we dit seizoen ook gewoon mooi gaan afsluiten en hopelijk met een promotie. En nou hoorde ik jullie zeggen in het filmpje over die legendarische wedstrijd van het landskampioenschap. Wanneer spelen jullie tegen Feyenoord in die nieuwe Kuip? Wanneer is dat dan? Nee, dat is tegen Heerenveen. Ja, maar die gaan jullie in de Kuip zelf spelen tegen Feyenoord dan? Of tegen Heerenveen?
Nee, we gaan als het goed is op ons nieuwe complex spelen. En dat zal ergens in juni worden. Dus ik hoop dat er zoveel mogelijk mensen op afkomen. En dat is groot genoeg, zeg maar, als stadion? Ja, ik hoop het wel in ieder geval. Dus dat ligt eraan hoeveel mensen gaan komen. Schiedam City, zeg maar. Zoiets, inderdaad. Nou, jongens, kijk, de beker is voor jullie al uitgereikt door de wethouder. Dank daarvoor alvast. En dan nog even een moment van de foto met z'n allen. Ik zou nog even tonen aan het publiek dat je de prijs hebt gewonnen. De duimpjes erbij. Er wordt een soort elftalfoto gesitueerd hier. Sportploeg van het jaar. En onder luid applaus wordt deze foto nog één keer gemaakt. Kijk eens. Sportploeg van het jaar, SVV. Die met z'n allen nog één keer op de foto. Dus als de prijswinnaars er even naar voren willen komen. Of de ouders daarvan. En is dit plaatje ook nog één fotograaf. De foto's zijn gemaakt. Juichen! Oké, dankjewel jongens. Dit zijn de winnaars van vanavond. Jongens van SVV, willen jullie eventjes hier vooraan plaatsnemen nog voor mij? En even kijken naar het scherm zometeen. Ik wil het team van SVV van harte feliciteren. Ook de begeleiding, ook de trainer met het behalen van een sportploeg van het jaar. Succes, ook in 2019. Piet Romein, oudspeler. Wereldkampioen geworden met Feyenoord, met een boodschap voor jullie. Dankjewel jongens en gefeliciteerd met de prijs Sportploeg van het jaar. Kijkers, we zijn inmiddels op het podium aanbeland. Want het centrale deel is dus afgelopen van de uitverkiezing van de sportploegen van het jaar. Maar we gaan nog eventjes door. Staat wethouder Fahid Minas. Ja, voor u de eerste keer als wethouder sportzaken. En dit zijn natuurlijk de mooie avonden, denk ik, voor u als wethouder. Ja, dit zijn de beste avonden. Maar wat ik veel belangrijker vind, dat dit de avonden van de sporters zijn. We staan hier voor die sporters. Je ziet dat Schiedam echt een sportstad is. En ja, dit is natuurlijk het hoogtepunt van het jaar. Dat we die sporters hier bij elkaar hebben en dat die kunnen genieten van hun avond. Want als je de lijst ook bekijkt van de genomineerden, dat is een fantastisch mooie lijst, hè? Ja, absoluut, absoluut. Maar ja, dat komt ook omdat we echt fantastische teams hebben in Schiedam. En niet alleen de sportploegen, maar ook de individuele sporters. Het feit dat twee van de drie winnaars hier vanavond niet konden zijn, zegt natuurlijk ook wel wat. Simpelweg omdat ze op hoog niveau spelen. Chelsea die was er niet, die was aan het spelen voor ADO tegen PSV. Die heeft een wedstrijd nu. En we hebben een speler in het buitenland zitten. Ja, dat zegt echt iets over die sporters in Schiedam. Dat ze fantastische prestaties leveren. En ja, daar ben ik hartstikke trots op. Er gaat ook heel veel gebeuren op sportgebied in Schiedam. Want een aantal clubs gaan ook een nieuw complex krijgen. Ja, op Sportpark Harga wordt een tweetal hele mooie sportcomplexen opgeleverd. Dat zijn multifunctionele gebouwen waar ook veel meer in zit, alleen maar een clubgebouw. Hermes krijgt een nieuwe sportaccommodatie, SVV, de winnaar van vandaag, onder andere, en HBSS. Hopen we zo snel mogelijk dit jaar op te leveren, zodat die sportploegen op een nieuwe complexen kunnen sporten en trainen. Ja, je zou wel zeggen, de winnaar van dit jaar, SVV, zou op het nieuwe complex misschien de verkiezing volgend jaar kunnen organiseren. Ja, nou inderdaad, we hebben de verkiezing niet voor niets hier vandaag gehouden op Sportpark Willem-Alexander. Voorheen was de locatie de nieuwjaarsreceptie van de gemeente op het stadhuis. En wat we hebben gezegd, ja, als je het hebt over sporters, dan moet je die verkiezing ook dicht bij de sporters doen. En waar beter kan dat bij een sportcomplex. Dus ja, dit jaar was dat hier. En ik sluit niet uit dat we dat volgend jaar op de locatie van SCV gaan doen, nee. Ja, en ik denk al met al dat we heel trots kunnen zijn op de sportstad Schiedam. En dat dit ook een hele mooie avond was waarin die sportstad in het voetlicht werd gezet. Ja, zeker. En dat is voor mij ook echt belangrijk. Schiedam is een stad waar we graag iedereen aan sport en bewegen willen krijgen. En zo'n avond gebruiken we extra naast onze campagne Lekker Bezig om dat aan die Schiedammers te laten zien. Want talent wordt door Schiedam echt beloond. Dan bedank ik u voor de tijd en dan ga ik u nog een leuke avond toewensen, maar dat gaat vast lukken. Super, dankjewel. Jij ook. Tot zover deze live-uitzending op Schiet TV.